waarschuwing, ging je met een auto. Ja, maar ze kan niet iets. Ja. Dan ben ik ver weg sensitief. Ja, moet je... Tjoh, maar je weegt maar 60, hou je rug met kan jou niks. Ja, dat is het. Het is gewoon eigenlijk vervest om ons te helpen. Die laatste er nog. Nu kom help, tjoh man. Als je wil. Oké, ik sta er. Bambo voor de kruisers, denk nou. Maar het is gewoon dan die stang hier opgezet. Maar dat was waarschuwing. Maar die was daar niet nou. Met gehaald. Alright, ik is klaar. Is je klaar? Je klaar? Misschien vind ik wel niet gauw. Oké, Ves. Ves, als je 1 voet kan optellen, geef mij camera voor JP alsjeblieft. Als je 1 voet kan optellen, kijk de andere voet optellen. Dus Mozes en die stap, nee. Dan ben ons van een Jan Boer komen. Wie van zijn linkervoet? Ja, hier zo. Jan! Ja, als je daar mee naar het val mee gaat. Oké, Jan. Het is een spannende poging als we iets kosten worden met hem. Weet je dat ook? Wauw. En die volgende keer dan zeg ik nu 2 en een vat. Halleluja. Oké, dan goed. Voor de antiseptisch is niet echt, ja. Oké, nou wat. Nog. Die doel was voor die kruisje, daar niet veel. Dit is een schoolste kruis, man, moet je worry. Dit is niet een rechte kruis. Het is baie eigenlijk.